nanotechnologie. Het wordt gezien als dé grote belofte van de toekomst. Met nanotechnologie kun je bijvoorbeeld producten maken. Producten die deze week te zien zijn op de Dutch Design Week in de Nano-supermarkt. De bezoekers weten nog niet precies wat nano is en ze hebben nog wel wat uitleg nodig. Nee, dat weet ik niet. Nee, absoluut niet. Nee. Nanotechnologie zou wel iets te maken kunnen hebben met technologie die zich op de duizendste millimeter precies afspeelt, zoiets. Gelukkig kan de initiatiefnemer de bezoekers wat wijzer maken. Nanotechnologie, dat is de technologie van de hele kleine materie. Dus wij zijn nu in staat om op hele kleine schaal, op moleculair en atomair niveau, materie te manipuleren. En dat wordt gezien toch als een soort revolutie, net als de ICT voor onze maatschappij heeft gehad. Omdat we dan allerlei nieuwe eigenschappen kunnen gaan onderzoeken. In de supermarkt liggen 19 conceptartikelen, nog niet te koop in de winkel. Maar de bezoekers krijgen zo wel een goede indruk van wat je met nano nou kan. Veel van deze producten die hebben een ethisch randje. Het gaat erom dat het heel concreet wordt. Dat mensen het idee hebben dat ze dat echt kunnen kopen. Dat ze dat in huis kunnen halen. Dat ze daar wat mee moeten. In onze optiek zijn we daarin geslaagd met deze expositie. Met één druk op de knop kun je de kleur van een muur veranderen. En dan nanowijn. Alleen een magnetron is nodig. 500 watt of 1000, het bepaalt welk type wijn je drinkt. Wie het allemaal eens wil zien, kan terecht bij de Nano-supermarkt. Die staat tot en met 31 oktober op het 18 septemberplein. Talenten van de Design Academy Eindhoven presenteren hun afstudeerwerk tijdens de Graduation Show. Thema's als de milieuproblematiek en digitalisering spelen een grote rol en zijn dan ook terug te vinden in de ontwerpen. Met hun creatieve ideeën hopen ze het leven een stukje makkelijker en leuker te maken. Ik heb een muizenverblijf ontworpen wat niets is zoals een gebruikelijke kooi. Het is een structuur waar de muisjes overheen lopen. Wat resulteert in dat de muisjes zich in dezelfde ruimte bevinden als de baasjes. Ik heb een modecollectie ontworpen gebaseerd op een simpele bouwconstructie. Ik ben altijd gefascineerd door constructies en nu wou ik eigenlijk het meest elementaire voor mij een moertje en een boutje die je normaal het hele gebouw mee in elkaar kunt zetten, wou ik meenemen in een modeperspectief. En eigenlijk deze constructie vervangen voor normaal de naald en draad die je gebruikt en een kledingstuk opbouwt. En meteen ook deze constructie heel mooi laten zijn en bijna als sieraad voor het kledingstuk. Een van mijn projecten is deze film, Patch Up Pull Over. En het is een inspiratiefilm voor modeontwerpers. Ik heb eigenlijk allerlei textielexperimenten gemaakt en dat heb ik verwerkt in de film. Dus ik laat eigenlijk allerlei suggesties zien waar modeontwerpers iets mee kunnen of inspiratie uit kunnen halen. Ik heb een interactieve sprookjesspiegel ontworpen voor kinderen. En wat je eigenlijk doet is je gaat voor de spiegel zitten of staan en je wordt zelf de hoofdpersoon van het verhaaltje. Dus je wordt omgeven door allemaal beelden die in het verhaaltje afspelen. En door middel van een touchscreen kun je eigenlijk invloed hebben op het verhaaltje. Dus je gaat kleine spelletjes doen of kleine opdrachtjes, waardoor je echt deelneemt aan het verhaaltje in plaats van alleen maar kijken of luisteren. En vervolgens zou je dus inderdaad de spiegel uit kunnen zetten en dan is het eigenlijk gewoon weer een spiegel die in de huiskamer kan staan.